ding en het is gewoon kippenvel. Ik word er gewoon helemaal stil van. Ik was helemaal geraakt en ontroerd. Wow. I have no words. I have to watch the show again too. Uniek. Ik denk dat Delusion echt een eye candy is voor een heel breed publiek. Het heeft heel veel mooie visuele plaatjes. Het heeft emotie. Het heeft energie. Het heeft attitude. Kortom, ik denk dat het de show is die je niet wil missen. Het is een hele mooie show. Super vet. Ik ook. Ja. Ja, verrassend. Ik ben echt zeer verbaasd. Ik heb dit nog nooit gezien. Ik kom regelmatig in theaters, maar dit is, het is echt iets nieuws, iets verfrissend. De manier waarop het is opgezet, dat is, ik ben eigenlijk sprakeloos, want dit is gewoon waanzinnig. Dit had echt de ambacht tot de max. Kleding, het licht, decor, alle effecten, muziek. Echt ambacht tot de max. Top. Kan niet anders zeggen. Dankjewel.